En wij vieren willen graag met jullie praten over de toekomstige ontwikkelingen van SGB. Eindelijk, por fin, gaan we nieuwbouw doen voor MBO dit jaar. Dat heeft nogal wat voet in de aarde gehad, maar het gaat nu echt gebeuren. Het wordt een fantastische faciliteit met veel ruimte, moderne faciliteiten, energiezuinig. Vooral een hele frisse en veilige omgeving. Iets om naar uit te kijken wat over een aantal jaren gerealiseerd is. Daar gaan we zo meer over vertellen. Dat heeft ook een aantal consequenties. Het gebouw waar we nu zitten, wat al heel lang hier bestaat, waar heel veel mensen hier op een mooie Bonaire van alles hebben meegemaakt. Mooi en misschien minder mooi. Ik denk al ruim 60 jaar bestaat de aula van het SGB. Die gaat helaas moeten plaatsmaken voor de nieuwbouw. En ook de entree van het SGB gaat verplaatst worden. Dat betekent dat we nu al bezig zijn buiten. Hebben jullie misschien al kunnen zien met een nieuwe entree die er voorlopig daar gaat zijn. We gaan straks een rondje doen. Dan kunnen jullie even zelf ook zien en wellicht wat beelden maken van wat we al aan het doen zijn. De reden dus van deze persconferentie is dat we vooral willen praten over de nieuwbouw en de ontwikkelingen daaromheen. En ook kiezen wij als SGB ervoor om vooral jullie mee te nemen in deze ontwikkelingen. Dus veel meer te gaan communiceren, vaak vooraf. Dus dit is daar een voorbeeld van. Para mim, me nota ganha, me tá hoop contento que por fim também start com a construção de edifício novo aqui. Maneira postansata, projeto que está andando bastante tempo acaba, que nós está renovando, trabajando edifício na novo para a escola e por fim agora que está toca turno para o edifício de MBO para estudantes de MBO há edifício novo. Maneira rico atrás adiante acaba e aula aqui lo nota de desenho novo mas nós estamos conscientes que essa aqui tem certo sentimento não para algum meu colega mesmo bisa ela vai lá pegar com seu freio de tempo e me quer assim na roupa ainda lo tem certo recuerdo não de essa sala aqui. Pero maneira de conhecer também algum ano passado nós fazemos investigação também riba o terreno para que se tava tem valor arqueológico e a concluir também que tem juist que mais a banda tava tem parte de indiana que a ser encontrar. Esse pone começar a conta desenhar e pone o edifício e esse a 13 que tá vai trazer de maneira agora proponer agora aqui edifício novo, fresco, saúde, caminha nos jovens de verdade, tá aí smaak também para asilias. Não que elas não smaak não tem, pero esta se ele mais placentero, para sobre maneira você também investigação da mostra se também. Se é edifício edifício fresco, saudável e tem efeito positivo também riba e prestação de saneamento de nós funcionam. Então, para mim, vai samen maneira não bisa me tô contento que por fim aqui também start com a parte de MBO e depois de mês seguir com outro não que falta ainda riba rol maneira não bisa.